Treat and take the victim away. Leuk dat jullie kijken naar deze wauw, ik wil bloeding zeggen omdat ik hierboven bloeding zie. Maar leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is GTA 5, LSPD War en more. Hoe de fuck werkt deze mod ook alweer? Dit is de Amsterdam-Amsteland mod of zoiets. En hier ligt iemand en die is een beetje dood aan het gaan. Ligt op straat, dat betekent dat we een Touran hier naartoe gaan sturen. En een ambulance auto en dat wordt ambulance 2. Omdat die, godverdomme, ik zit altijd met mijn WASD zit ik normaal gesproken. Omdat dat, omdat ik daarmee op de Bieberveld mod kan spelen. Maar dat is dus hier niet, hier moet je met pijltjes doen. Ambulance is al ter plaatse bij iemand die een slagaderlijke bloeding heeft. Dat is zeker wel een A1. Hoe ging het ook alweer? Ik hoor een politieauto aankomen met toeters en bellen. Mag even hier naar binnen rijden als dat gaat. Touran te plaatsen. Want ja, het is op straat. Kijk eens, we hebben een nieuw uniform. Dat is heel stom. On my way. Hier staan. En jij mag de brancard pakken. Ja, ik ben helemaal de Bieberveld mod gewend. Maar, on my way. Waarom pak je geen brancard? Maar, ja. Nu moet ik even een Amsterdam mod gaan doen. On my way. Dat mag allemaal, ik krijg alleen. Misschien moet jij die de brancard pakken. Er was altijd één iemand die de brancard moest pakken. En de andere kon verzorgen. Ja, zie je, hij moet. What's up? Wacht even. Got it. We gaan de persoon meenemen naar het ziekenhuis. We'll be done immediately. Het VU-medisch centrum is dat, denk ik. Ik weet niet waar het ziekenhuis is. Hier was het ziekenhuis, geloof ik. Hè? Staat er een naam bij? Nee, ik vind het wel een VU. Persoon. Nou. Ze gaan met spoed naar het ziekenhuis, dat bepaalt de mod zelf. En jullie kunnen gaan patrouilleren. En dat ga ik wat meerdere eenheidjes laten doen. Ik ga gewoon even. Dit is bureau 1, geloof ik. Dit is een golf. En dit ook. Die vloog zo. Ik krijg waarschijnlijk een nieuwe melding. Ja, er was een politiebureau. Waar was. Hier was een politiebureau. Dit was bureau 2, geloof ik. Hè? Nee, wacht, dat was bureau 2. En hier had je een Touran en dat is dan dit bureau 3. A fire has been reported. Cause nou, kijk, unknown. Extinguish all fires. Brand buiten. Ja, brand buiten. En daarmee ga ik 1 TS sturen. En dat doe ik via OMS. Dat doet hij de dichtstbijzijnde TS namelijk sturen. On our way. Dus ja, dat is wel een beetje handig. Immediately. What's up? On our way. Ik ga hier in ieder geval even de mensen tegenhouden. Immediately. On our way. Hier doen. We hebben geen brand. Hebben we een brandblusser? Nee, oké, die kunnen we niet pakken. Hij gaat hier de mensen tegenhouden. Dus dat is TS Willem. Die gaan we prio 1. Naar een buitenbrand uit mogelijke gevaar voor overslaan, uitbreidingsgevaar. Dus vandaar dat we even een 1 pakken. Nou, Willem ter plaatse. Mannekes met de aanleg mogen. Consider it done. Plussen. On our way. Ja, dat is toch wel anders. Biebervelden was ja, allemaal andere knopjes en zo. Hier kun je heel veel inzoomen. Ik kan echt een beetje zo gaan kijken. Maar goed. Laat even in de reacties weten of jullie Biebervelden leuker vinden dan de Amsterdam mod. Enige voordeel hiervan is dat het allemaal Nederlands is. Nou, dat is natuurlijk wel allemaal wat ouder. Nou, de brand is uit. TS Willem weer retour. Listening. On our way. I'm on is it. Er nog een. Hier. Vehicle fire caused by a technical defect. Extinguish the fire and if necessary treat all casualties and take them away.
Jij mag naar een voertuigbrand prio 1 en dat is hier zo. En ik ga hier wederom een OMS'je sturen. En dat is puur omdat de dichtstbijzijnde TS eenmalig, of één TS gaat dan dichtstbijzijnd daar naartoe. Ja, dat is natuurlijk super handig. Jij hebt een prio 1. Blauw aan. Hier mag even uitstappen. Bam, lekker hard geluid. Will do. Klik. On my way. On our way. Die zit. On our way. Ik weet nog altijd dat ik blauw en oranje wel eens aanzetten. Ik weet dat het niet kan, maar dat vind ik altijd leuk om het tegen paars. Zie je? Vet mooi. Blijf nog in de staart. Oh my god. Oh, het is al uit. Goed. Blauw uit, paars uit. Je hebt hier wel groen, dat is wel vet. Ga maar weer. What's confirming? Oh, hoe moest je dat doen? Understood. Oh, die moest je apart op. What's up? Oh dan, oh, blijf staan. On the way. Nou, dat is allemaal wat ik van de Bibelvelder nog gewend ben, is tot als je op HQ, dus headquarters, duwt, dan en dan gaan ze vanzelf al, of dan stappen ze meestal in bij de Bibelvelder mod, maar hier dus niet. Maar maakt eens uit. Ja, de mod verder, je hebt verschillende ambulances, allemaal nog heel oud. En verschillende meldingen van gebouwbrand, ruzie, schietpartij, ja, een beetje Amsterdam in zijn algemeen. Fire caused by negligent handling of flammable materials. Extinguish all fires. Oké. Hier gaan we even een priootje 2 van maken. Dat kan ook geloof ik ergens. Nou. Ah, die staat hier misschien. Ja, kijk eens. On the way. Kijk, snelheid er toch op, maar... Oh, nee. Oké, dit wordt wel even. Oh, kunnen we... On my way. Nou, hier ga ik geen politie mee naartoe sturen om die mensen daar weg te halen. Die gebruiken hun gezonde verstand maar. Je hebt hier van alles in zitten, een bevelvoerder, maar ook een OVD, dat is een beetje onlogisch. I'm on it. Let's go. On the way. Maar ik weet ook dat deze mod in principe ook helemaal on my way. Kan omslaan. We hebben een melding van een OMS. Misschien als deze TS snel is met blussen, dan kan ik meteen maar naartoe dat ik naar de naast zijn of derde. Officieel dan nu gepleegd en meteen naar de OMS. Die is uit. Dus wij gaan meteen prio 1 naar de OMS. Medical emergency. Someone has fallen and is slightly injured. Treat and remove. De ambulance dienst hebben we een A2 gekregen. Maar hoe je die opvraagt, dat weet ik niet helemaal. A2, misschien control. Nou, ik pak het even een andere ambi. Iemand is gevallen, licht gewond. Ja, dan. Het is nu een inzet voor de 152 A1. Oh god, daar heb je die oude schreden nog. ...152 mag even A2 gaan. Naar een persoon gevallen, politie rijdt er langs. Dus wel zo netjes om even te gaan kijken hoe en wat. On my way. Immediately. On my way. Ja, als ik toch gewoon vraag, stap uit, dan ga je toch niet weer wegrijden? Blijf staan. On our way. Ja, maar potver. Zo. Listening. On my way. Oh, wacht, dat is de auto die ik er naartoe stuur. Hallo. Auto rijdt vanzelf, Tesla. On our way. Model Touran. Zo. Listening. Goedag. Hallo, wat is er aan de hand? Hallo. Listening. Maak even wat ruimte, mensen. Even wat we'll be done immediately. Maar. On my way. En staan blijven. Zo. Yeah, on my way. Consider it done.
Dankjewel, dankjewel. On my way! What's up? Will do! Persoon is voor... aardbeving! Godverdomme, hier yeah, je, on my way! Iedereen naar binnen. Earthquake alert! There are casualties and structural damage. Take care of the fires. Attend to all casualties and take them away. We gaan eerst kijken. Hebben we brand? Dat is het belangrijkste. We hebben hier wat schade van de aardbeving. Daar doen we niks mee. Hebben we brand? Zo te zien niet. We hebben twee slachtoffers. Ja, oké, dus dat valt mee. En hier een ambulance naartoe sturen. Dat was 5. Ambulance 4 gaat hier naartoe. A1. Ja, we doen maar even A1. Kan nog wel eens raar uitpakken, namelijk deze melding. En hier gaat ook even eentje A1 heen. En de Chevy. Die vind ik het vetste, deze. Binnenkort ga ik weer mee op de ambulance en dat is zo eentje. Wel een wat mooiere sirene en niet in Amsterdam. Dat is een beetje de lat, alvast. Oh wacht, helemaal vergeten. We hadden hier een OMS, die is inmiddels wel... Listening. Inmiddels wel uitgegaan, zolang we'll heeft het geduurd. Dan hebben we die melding hier al afgerond. On our way. Dat is wel handig, als je hierop klikt, die, dan kan ik nu wel al TS Willem, die dus, oproepen. Ik ga het even proberen, zie je? Dus hij is nu vrij. Stel hij rijdt vanaf hier helemaal terug naar de kazerne, kan ik hem in ieder geval al inzetten. Mocht het nodig zijn, dan staat er niet dat hij het in gebruik is. Nou, die heeft geen oranje. En hier hebben we ook iemand die gewond was. Kan gebeuren. Ja! Hallo! Ambulance, wat is er aan de hand? Oh, valt mij, ja. Gevallen door de aardbeving of is die... Oké. What's up? Oh, val ook mij hier. We'll be done immediately. Gaan we beide even naar het ziekenhuis brengen. Onder een A2. Allemaal stabiel vallen. Attention, rioting civilian. Arrest and remove. If necessary, treat any casualties and take them away. On our way. Reis alsjeblieft wat sneller. On my way. Geen slachtoffer. On my way. BTGV-procedure van toepassing. Allemaal onzin natuurlijk, maar ja. Ambulance 1 mag hier naartoe. En ambulance 124, 21 mag aan de A2. On our way, done immediately. Listening. En hier ook A2 ziekenhuis. Nee, blauw is niet nodig, joh. Oh, dan komt mijn oude drietoon. Oh, mooi ding. Confirming, yes! Oh, wat verzet. TS, Dirk, ik gok maar wat. Wat hebben we? Ja, Dirk, Prio 1, OMS, tankstation. We'll be done immediately. Save them. Nou, we gaan door. We hebben hier een melding zelf, poging zelfdoding. En daar gaan wij flink naartoe alarmeren. Dat betekent dat we in ieder geval een over de G, twee ambulances. En even kijken, misschien hebben we hier een... nou, ik ga niet op dit moment even niet springer. Ik ga pakken. De HV ga ik in ieder geval alarmeren. En dan ga ik een autoladder. Een OVD. En een TS alarmeren. Daarbij gaan ook het een en ander
politievoertuigen worden gealarmeerd. Chevy is eerst te plaatsen, die zet groen aan. KPD meesturen. On my way! On my way! On my way! OVD mag even gaan praten met de OVDG, hoe en wat. On our way. Ik laat de HV even hier on our way. De meeste ruimte pakken. Een chaos, ja, met de... On my way. Ik heb zo'n gevoel dat ik de HV niet ga krijgen. HV, hallo. On my way. Dankjewel. Want die is wel van levensbelang. Omdat die het springkussen heeft. En dat is nodig, hè. Mocht de persoon springen, ja, dan gaan we met spoed MMT ter plaatse vragen. Want dan gaan we waarschijnlijk in de reanimatie setting komen. On my way. Oh. On my way. Consider it done. Oh, er komt nog van alles. Oké, vooraan. Ga jij maar gewoon. Jawel. On our way. Nou, wij moeten wel echt even langskomen. On our way. Moet sneller. De sirene gaan in ieder geval wel alvast uit. OMS'jes gaan ook gewoon door. Tegen Dirk gealarmeerd voor een OMS. Rij potverdomme door, want die gaat zo springen. On my way! Ja, godver. Listening! Oké, reanimatie jongens. Of we gaan eerst even kijken. Persoon gesprongen. Listening! Nee, goed. MMT gealarmeerd voor een reanimatie na een sprong van yeah. Een gebouw. On my way! On my way! Listening! Om af te zetten toevallig. Will be done immediately. Gaat naar de OMS. On my way. Yeah. On our way. Gaan we door met reanimeren. Misschien wilt het lukken. Listening. Kijk aan mij. On our way. Komt MMT al met de Volvo XC90. Neem maar ook retour. What's up? We'll be done immediately. Komt hier wel langs. On my way. We hebben meteen te plaatsen. Wie is de arts? Wie is de arts? Jij bent de arts. Consider it done. Listening. On my way. Nou, dat was snel duidelijk. Pakketje ervan gemaakt. Goed, even een screenshotje natuurlijk. Jij was te plaatsen, zag ik. En ja. We gaan die ook even oplossen. Hè. Dirk is weer op de kazerne. Last night, on my way. Nog één plekje, yes, dan is voor hem. On our way! OMS is klaar. Lijkschouwer is te plaatsen. We gaan het opgeven, hè jongens. I'm on it! We gaan er eerst een pakketje van maken en dan ik probeer te reanimeren. Het heeft natuurlijk geen zin meer. On my way! Om het maar even een pakketje te noemen. What's up? On my way! Jullie gaan in die. On our way! What's up? En jullie gaan in
On my way. Yeah? Meer retour. Jullie gaan daar naartoe. Listen, we'll be done immediately. Jullie gaan in die. Yeah, yeah. On our way. Ja, jullie een rondje rijden. Jullie een retour. Jullie gaan een rondje rijden. En jullie gaan een rondje rijden. En vervolgens kan Watch hij up. Weer instappen. Kunnen jullie retour. Kun jij Listening. Ook instappen. Kun ook retour. Kun jij instappen. We'll be done immediately. Kun jij instappen. Retour. En retour. En dan is hier niks gebeurd. Alleen een beetje bloed. Jij kan ook retour. Twee meldingen. Afgerond. Eentje negatief, de andere gewoon goed. Was een OMS'je. Is niet zo spannend, hè. Een melding doen is weer mooi geweest. Ik hoop niet een te grote melding, zou wel leuk zijn. Maar ja, om hier nou 20 minuten naar te kijken, ja, dat zou ik zelf ook niet volhouden. Dus waarom doe ik het dan? Ja, weet ik veel. Omdat spelen is leuker. En als je toch bezig bent met opnemen, ja dan... Of met spelen kun je net zo goed opnemen. Attention! An incident of shoplifting has been reported. The thief is escaping. Arrest and take him away. Kom, we gaan hem eens bang maken. Wie wat dan waar? On my way! Blauw erop. Hoppakee. Beetje sneller. We deden wel ook alweer zo, hè. Kijk. Nu gaat de snelheid erop. Waar rent hij? Hij is snel, hoor. Hij rent al helemaal hier. Naar daar. On my way! Nu denkt hij van, what the fuck, kom me daar aan? On our way! Bang, bang. Listening. Hey, staan blijven. Yes. Ik maak maar even hun stemmen, doe het maar even. On our way. On our way. Met verzet. Ja, verdachte aan. Yeah. In het busje ermee, niks aan de hand. On our way. Even rustig blijven. Yeah. En heel gauw naar de gevangenis. What's Blijf up? Verzet, dus we'll be done immediately. En dan gaat deze met retour, of die gaat naar het bureau, want het is einde dienst voor hun, voor mij, voor als de meldkamer en voor iedereen. Behalve voor de brandweer, die doen 24 uur. Dus ik zou zeggen bedankt voor het kijken, ik zie jullie heel graag bij de volgende video en dat is over 2 dagen en dat is een special. Zomaar, of ja niet zomaar, maar ik zal dan vertellen waarom. Tot dan, doei!